Spekmelee, de vastelovens van Ezen tot de mokerij. Goed. De goffel. Als ik een teken geef, de goffel komt aan. De goffel. Het ging niet goed, hè? Nu heb je gewonnen, hè? Ja, dat is... Ja, oh, ik heb het goed. Ah, daarom komt het. Gewoon nog dit op het moment als ik een teken geef, dan doe je... Wat doe je dan? Het is nog niet dinsdagavond, hè? Wacht even. Als ik een teken geef, doe je en aan deze kant, als ik een teken geef, doe je ja, dat is goed. Ja, is goed. We oefenen nog wel een keer. Zeg maar, nu gaan we nog een keer. Als ik een teken geef, dan gaan we op. Dit is een teken trouwens. Dit is een teken. Zo, zo. Die schaven en zoesten, belangrijk is geld. Maar gezond zijn, dat is meer weer.